vibration lezing voor de sun, moon en rising. Weegschaal mensen, gelukkige nieuwjaar naar iedereen. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de hulp en steun wat jullie hebben gegeven in 2016. Ik wens jullie een fantastisch nieuw jaar. Verwacht verandering in je leven. Jullie weegschaal mensen, dit is de maand van jullie. Dus alles wat was unbalance met andere mensen, situatie, organisatie, dit komt in balance in de maand van januari. Als we bekijken de week van januari, dit is een fantastische week. Dit is een week wanneer je gaat echt zien de verandering binnenkomen. De energie van deze week is een waterenergie. En de steun en support, het is een aardelijke energie. En wat dit doet voor jullie is dat het brengt balance naar jullie naartoe. Vanwege dat jullie focus voor deze week is de 5 van staven. De 5 van staven is altijd mensen in conflict. En soms, als ik heb gezegd, het is goed om conflicten te hebben om bepaalde energieën uit de weg uit te halen. Want soms heb je misverstand en dan is er conflict en dan komt hier een balance en komt hier een oplossing. Dus denk in deze weken een oplossing en niet waarom. Niet waarom, maar ik zoek een oplossing. Als we gaan even kijken, de week begint vanaf maandag 2 januari tot en met zondag 8 januari. Dus dit is echt fantastisch. Dit is een goede tijd. Deze zijn goede energy vibration die komt binnen. En hierbij ga je jezelf steunen in deze week. Zoek voor oplossing. Oké? Op maandag heb jij de 8 van cups. En de energie van de 8 van cups is dat je loopt weg van een situatie. En dit is best wel goed om de week te beginnen. Want het is de nieuwe dag in het nieuwe jaar. En je loopt weg van een situatie vanuit 2016. En dit is best wel goed. Omdat deze situatie ga je balance in je meenemen. En dit is wel krachtig. En dit is best wel goed. Bepaalde situaties en bepaalde mensen, jullie hebben bepaalde situaties meegemaakt in 2016. En deze situatie wordt echt goed opgelost. En je loopt daar weg van in de beginning van de week. En dat is best wel goed. Dat is best wel goed. Dus geniet hiervan op maandag. Op dinsdag heb je de 9 van cups. En dit is je wensen en droom komt uit. Dus heel veel mensen. Het is zoiets dat sommige mensen lopen weg van iets. En dan op de volgende dag zie je. Hey, wauw, de universe heeft je iets beters gestuurd. Dus misschien het was in 2016 een van je contracten of je... met je werk en dat soort dingen. Misschien heb je een relatie beëindigd en dat soort dingen. En dan op dinsdag gaat je echt realiseren en echt zien dat ja, het was voor de beste. Oké? Want soms maak je bepaalde beslissingen in je leven en soms denk je, was dat de juiste beslissing? Dus dit is best wel goed voor jullie en je gaat even wel zien in de 2 eerste dagen krachtige verandering. Als we bekijken woensdag, we hebben de 10 van cups. En dit is best wel goed, omdat het universe op woensdag gaat tegen jullie zeggen, ja, dat was de juiste beslissing dat je hebt meegenomen. En als je hebt gezien, als je luistert naar je intuïtie, omdat het is de week van intuïtie, dan zie je hoe de universal engel en dat allemaal help je om jezelf even te verbeteren en verder uit te halen. Dus woensdag krijg je de 10 van cups en dit is gewoon een krachtige energie voor jullie. Die ga je steunen. Oké, dus de beginning van de week is best wel goed. Het is over liefde en liefde met je familie, maar met andere mensen. Het is een tijd waar je hebt de 5 van staven in deze week, which is conflict. Dus misschien had je
misverstand, conflict met mensen door in de kerstperiode en in 2016. En je realiseert dat de eerste 3 dagen, dan is het goed. Op donderdag heb je de 6 van staven. Dus je hebt victoriously, succesvol hierover gekomen. Je krijgt je goede nieuws is op de weg naar meestal van juli. Dus dat is goed als je bent op zoek naar baan. Als je contract was afgelopen, je wordt uitbetalen, dat soort of dingen. Dat is een soort of energie dat de 6 van staven brengt naar jou. Dus op donderdag, het is een goede dag voor jou. En op donderdag krijg je goede nieuws om te horen. De nummer voor jullie in deze week, focus op de nummer 1. Het is de nummer 1 energie is nieuw beginnen. Dus de nummer 1 energie is altijd wanneer je begint een nieuwe project, een nieuwe opdracht, een nieuwe werk. Het is alles wat heeft mee te maken met nieuwe beginnen met relaties tussen jij en je ouders, dat soort of energy. Dus hier verwacht je gewoon een nieuwe beginnen in je leven. Als we bekijken, vrijdag hebben wij de 10 van staven. En dat is de eind naar een situatie in je leven. Dit is fantastisch. Dus als jij loopt zo lang met moeilijkheden. En zoiets als een zware dingen op je schouder. Op vrijdag komt hier een eind naartoe. En als een eind komt naar iets in je leven, gaat je even zien wat verbetering naar je te komen. Want het einde week met de 10 van staven. En dat betekent voor jullie dat het is de eind van iets in je leven. En eind van een moeilijke situatie wat je hebt gedragen voor jaren. En het komt tot rust. Als we bekijken de weekend. Op zaterdag heb je die energy vibration van de redder van de wands. En de redder van de wands. Ik vind deze kaartdeck heel fantastisch. Omdat hij brak je niet alleen passie. Maar hij brak je ook liefde. Omdat je ziet hier. Hij komt met force. En hij gaat je helpen. Dus als jij was op zoek naar een zakelijke partner. Dat zakelijke partner gaat best wel binnenkomen. En de 9 van cups, de universal angels, je wenst en droom. Dat je droomt voor een connectie met iemand. Het kan ook een connectie. Dit is meer stil van de zakelijke mensen. Is meer stil van mensen die is op zoek naar een studypartner. Dit is meer stil van mensen die op zoek naar een goed zakelijke partner. Dat soort van situatie gaat goed komen. Mensen die op zoek naar iets zakelijke. Dat soort van situatie gaat binnenkomen. Dus als jij ook uit een situatie wat mee te maken met omdat zondag krijg je de energy vibration van een situatie met je zielverwant. En deze situatie wordt opgelost. En die nacht van redder die komt naar je toe op zaterdag. Dat is iemand vanuit een vorige leven. Die is een soul connectie van een soul group. Die ga je helpen om jezelf te verbeteren in dit jaar. Dus jullie hebben echt fantastisch krachtige energies. Als ik heb gekregen. Je hebt zoveel energies van geliefde. De cups energies. Emotie. En dat snap ik wel. Omdat wat dit zeggen is dat de conflict dat je heeft. Het gaat best wel oplossen vanwege doordat alle deze cup energy. Alle deze emotional energy is rond jou. En de conflict gaat echt oplossen. En op de eind van de week gaat je echt zien een veel beter verandering in je leven. En dit is wel een tijd wanneer je moet best wel genieten hiervan. Vanwege doordat met alles in het leven, daar is altijd goed en daar is altijd slecht. Daar is conflict en daar is een tijd wanneer de balancering van de conflict komt. Ik ga tegen jullie zeggen, niet vergeten om even naar je jaarlezing gaan luisteren. En de maandlezing gaan luisteren. Want dat gaat je veel meer informatie geven om jou te steunen. En op een juiste en een goede weg in je leven te brengen. En ik ga het zeggen tegen jullie.
Ik wens jullie een prettige jaar. Dit jaar voor jullie weegschaal mensen wordt een ander jaar. Het wordt een krachtige jaar. Vanwege doordat alles wat je hebt mee te maken wordt tot een eind, tot rust gekomen. En balance komen in je leven. Emotional balance met iedereen in je leven. En ik ga zeggen namaste tot de volgende week.